Oh. Hey. Hey! Ja, daar gaan we weer. Belangrijk. Mitchell, Simon, pak de belletjes er even bij. Hebben we nog licht? Ja. Nou, zullen we zien hoe goed ik ben. Het geluid is kut, het gelicht is kut. Ik bel niet hoor, ik heb er nooit gebeld. Maar waar speelt hij? Ja. Ja. Simpel, je ziet hem spelen en de vraag is waar speelt hij? Ik staat won vorige week toch? Jij won op één punt, ja. 5-3. Voor wie kies jullie? Er staat 5-3. Jij mag kiezen. De teams, ga jij met Mitchell of ga je met Simon? Nou, ik zit even te denken. Simon, hebben wij de vorige keer samen gespeeld? Ja, verloren. Oké, dan kies ik voor... Mitchell denkt, wat moet ik nu doen? 0-0. Ja, precies. Gewoon twee spitsjes bij elkaar, twee middenveldertjes. Alleen maar lange ballen. Niet echt wat bereikt. Nee, het gaat erom, je ziet zo een speler. Ja. Weet je waar die speelt, druk op de club. Oké. En dan... Ja, is iedereen klaar? Hij komt hier. Nummer 1-1. Dat is... Ik zie helemaal niks, man. Giuliano Wijnaldum. Nee, dit is geen Giuliano Wijnaldum. Oh, dit is fout informatie. Nee, wacht nou even. Dit is Segun Ovobowale. Ja, ja. Het was niet de volgorde die we hadden. Dat is geen Giuliano Wijnaldum, hoor. Nee, klopt. En wat deze speelt, weet ik ook niet. Dit is Segun Ovobowale. Weet jij waar die speelt of niet? Nee, geen idee. Oké. Nou, geen idee. Is een hintje Nederland? Ja, Eredivisie, jongens. Eredivisie. Cambuur. Ik weet niet hoe het komt, maar ADO, het staat in zijn shirt. Nee, dit kan niet waar zijn. Hé, maar wij mochten toch nog drukken? Fijn dat jij als oud clubje kan. Nee, maar wacht, dit is min 1. Min 2? Nee, dat zijn de regels niet. Oh, jij wil gelijk min 2. Dat zijn de regels niet. Het is min 1. Ja. Lekker gedaan. Wat een slecht verhaal als dit zegt, Peter. Ja, weet je niet van wie die was? Dat staat een logo op zijn bord. Ik vind dat Simon wel gelijk is. Het is gewoon min 1. Nee, min 1. Als jij niet spelers weet van je oud club. Dit is niet het oude shirt van... Scheid uit, joh. Kom, dit is niet het oude shirt van Manchester United of zo. Maar nee, het is inderdaad ADO, maar... Nou, oké. Ja, ben je wel elkaar? Ja. Opgave nummer 2. Min 1. We moeten hier kijken. We moeten gewoon weer hier kijken. We gaan hier kijken. Want de 2 geeft het weg. De techniek is even de mist in. Dat was het. Het is nog in de uitzending al de mist in. Nou. Hopen dat ik het ook kan zien zometeen. Worden we niks goed. Even kijken. Spannend hoor dit. Marco Bizot. Ja. Dan willen we het graag horen, Niel. 3 seconden moet je antwoorden. 3, 2. A-agent. In de buurt, maar niet goed. Je bent in de war met Sergio Pat, Niel. Niet ja. Van de A-agent. Heb je een idee? Dan moet in de buurt zitten. Nee, dan, ik mag niet doen, dan zeg ik Westerlo. Nee. Ook niet goed. Iets verder uit de buurt. Nou, blijf min 1 dus. Ja, het is Genk. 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 Oh, kut. Nou, dat is wel dichterbij dan... Met zonde. Gent, Westerlo, Genk. Ja, ik weet niet of je een beetje de topografie van de kaart van België voor je geluid uit. Westerlo dichterbij, sorry. Westerlo is dichterbij, Genk. Kom, volgende. Je moet ze ook alles leren hier. Ja. Giuliano Wijnaldum, geloof ik nu echt. Ik was eerder. Ja, Bochum. Ja, bij Gert-Jan. Ja, die Bochum. Had ook interesse in jou, toch? Ja. Dit is echt één. Ja, wat is dit? Dit is echt één. Ik was eerder. Hij was eerder. Kijk hem maar terug. Kijk even naar de regie. Wie was ik kijk even naar de jury. Maar hoe wist je dat hij Mitchell tevreden gewonnen is? Hoe wist je dat hij komt? Ja, omdat hij net al zei. Hij zei het ook al. Het loopt een beetje in het 100, maar goed. Peter, wil je het even niet zeggen? Gewoon een foto laten zien. Het is goed. Nee, nu 0-0. Jullie hadden min 1, hè? Nee. Waarom dan? Het speelt niet in de reglementen. Niel, je slaat door. Ja, op verzoek van Geert zeg ik niks meer. Bonavacia. Deze speelt... Ja, duurt te lang. Australië ergens. Maar ja, waar? Ja, Australië inderdaad, ja. Ja, dat is goed. Nee. Ja, hij speelt toch niet voor Australië? Ja, nee, ik vind dat gewoon goed. Ja, vorige keer was het goed, maar... Nee. Als zij het niet goed naar een hintje dan... Precies, doe een poging dan. Nee, je hebt de cursus. Okay. Nee, Melbourne of Perth. Ja. Of Newcastle, help ik je. Nou, geen één volgens mij. Ik denk dat ik zou het niet in die bekende namen zoeken. Nee, dat bedoel ik. Adelaide United. Helaas. Nou, dat zat ik goed. Jij, wacht even, we moeten dat winnen. Wellington FC. Nee, maar we moeten dat winnen. Nee, je hebt al een naam gezegd, dus dat kan niet meer. Ik zou hetzelfde zeggen. Oké. Ja, nee, maar... Maar zij hebben al genoeg, hè? Het is Wellington Phoenix. Ja, hij lijkt trouwens wel op Giovanni Zuiverloon. Hij is ploeggenoot van Jeffrey Sarpong. En die zat een week of 3 geleden in dezelfde quiz. Waar speelt hij? Oké, 0-0 nog steeds. 2 keer gescoord deze week. 1-0, hè? Dit is 1-0. Nee, hallo. Nee. Min 1 bestaat niet. Kijk, we zijn gewoon spitsen. Hij wordt wel van het team, Mitchell. FC Twinten. FC Twitten? FC Twinten. FC Twitten, dat is je verstandig. Daar speel jij toch? Waarom dat, hè? FC Twinten. Ik verstond FC Twinten. Jammer, dat is eigenlijk een trick van. Ik hoopte dat je... Ja, maar hij heeft zijn e-log shit, dan ga je anders praten. Nee, het is goed helaas. Nou, zo zegt ze het daar, toch? Oké.
Maar ik had gehoopt dat hij dat die andere jaren Schuurman van Feyenoord was. Sven, moet je een Simon vragen. Wie heeft er gewonnen, jongens? Zijn jullie er al uit? Ja, de laatste. Laatste vraag. De laatste telt niet. Nee, je moet de laatste doen nu. Nee, dat is het. Nee, dat moet er geen. Ja, maar zij noemen eerst de acht namen op en dan is het eentje goed. Oh, wat een slecht verliezer. Nee, je moet nu wel één vraag stellen om te kijken wie weet. Zal ik eens even... Oké. Okay. Ja, maar hij schudt hem zo even uit zijn normaal. Ja? Je hebt je al afgesproken. Hij mag niet bij Djungarden spelen. Maar waar is die foto dan? Ja, ze hebben maar vijf foto's klaarzetten. Mink Peters. Mink Peters. Is het Nederland? NEC? Ik ben het nu aan het googlen. En? Oh, wat een vuile vraag is dat, hè? Ja, nee, het is niet de NEC. Oh, ja, ik weet hem trouwens. Nee, je mag nee, ja, druk maar, anders weet je, doe maar anders willen wij nog een keer dagen. Ja, jongens, ja, hoeveel spelers denk je dat wij... Mag ik het zeggen of niet? We weten het. Ik heb het te snel Het is jouw show, Neil. Je mag zeggen nee, is fout. Nee. Nee, is fout. Ja, maar dan moeten jullie het zeggen. Nee. Real Madrid. Ja, dat is goed. Ja, dank geweldig. Ja, ja. Geweldig. Tut. Dit is echt. Jij hoort niet als, jij, als hij iets bij jou in je oor fluistert, als ik zo doe. 2-1 hoor. Glorieuze overwinning. Klasse, joh. Wat hebben we gewonnen? Kijk, spitsen maken om eeuwige roem. Geen benen. Huh? Eeuwige roem op het internet. Oké, top. Mink heel Peters. Heel goed gedaan. Mink Peters, ja. Ja, mooi. Mink die je kent is Mink van de Weer, dat oude hockey. Nee, die crimineel ook hoor. Mink K. Mink K. Maar die speelt. Dat is een goede strafkoord. Mink Nelis, dat is goed. Dat is een rare framing. Mink Nelis. Ik kijk.